Ik hoor van watersport. Ik heb vroeger gesurfd. Ik doe het nu nog wel eens. Vorig hier hebben we een hele mooie dijhond op het Middense Klif. Mooie wien. Ik var de 2 jongens die we altijd bij ons hebben. En ja, water, visje. Nou, dat is Friesland. Je hebt toch elke keer wel waarom naar Friesland op vakantie. Viel het voor jou een beetje als thuiskomen? Nou, het is al lang geleden dat ik hier in Friesland verdien ben. Dus eigenlijk thuiskomen is net meer. Maar ja, je roots lezen er toch. En dan lukt het er toch wel weer om je weer heen te gaan. Je hoopt misschien wat oude bekenden in te komen. Dat gebeurt er nog wel eens. Maar ja, je wordt ouder. En je merkt ik wel dat als je bekenden inkomen dat je ze net meer kennen. We zitten eigenlijk krek in de midden. Het is naar Schoondiek in Zeeuws-Vlaanderen is het 174 kilometer. En hier naar Snits is het 174 kilometer. Voor het familiebezoek en de contacten echt met familie, dat vind ik wel, dat mis ik wel, ja. Net als voor neefjes en nichtjes onderling, gewoon eens een nachtje bij elkaar logeren. Als er iets was, dat er een ziek was of zo en dan had iemand hulp nodig, ja, dan waren we er altijd voor elkaar. En verder ja, waren we echt op onszelf, maar gewoon, ja, dan was het ook echt familie, daar kon je op elkaar aan. En ja, dat heb je niet als ze 175 kilometer verderop zitten. En vieren jou dat examen? Ja. Nou je ouder worden, denk ik van het zou wel eens leuk wezen om nog eens wat over vroeger te praten, hoe het vroeger thuis was en wat er al hier gebeurd is en hoe Snits was. En dat je nou nog eens even naar je broer gaat of naar je zuster, dat je er nog eens even over praten. En dan met het ouder worden ging dat toch wat mis. Ja. Heeft u er wel eens over nagedacht om bijvoorbeeld dichter bij uw familie te gaan wonen of bij zijn familie, vroeger of nu? Nee, eigenlijk niet, want hij had gewoon werk en ja, dan moet je ook maar weer werk vinden. Ja, hier heb je wat en daar laat je wat. Nee, daar hebben we nooit over nagedacht. In Gouden hebben we ook een leven opgebouwd en ja, in de omgeving waar je vandaan komt, daar verandert ook alles. Dus je vindt het toch niet meer zoals dat je het achterliet. Elk jaar op vakantie naar Friesland. Gaan jullie ook elk jaar op vakantie naar Zeeuws-Vlaanderen? Zover heb ik hem nog niet gekregen. Nee. Vindt u dat erg? Nou, soms wel, ja. Vorig jaar hebben we net echt een leuke vakantie gehad. Volle wetter. Na de vakantie toen ben ik al Safir West had ik in Zeeland dus plekjes opzocht hebben we eventueel ik naar Takinnen. Grevelingenmeer, Veersemeer, ja, dat is dan binnenwetter. Maar het begin is er ook het zei. Ik denk dat het wel een begintje is, ja.